Dit is een oversteekplaats van een gemeentelijke weg, een 60 kilometer weg, op een 80 kilometer weg. En op die weg wordt heel hard gereden. En ja, dat maakt het een heel gevaarlijk punt. En wij van de Fietsersbond zouden graag zien dat die 80 kilometer wegen, dat 60 kilometer wegen worden. De gemeente Noord-Friesland is de enige gemeente in Friesland die dit beleid zo hanteert. In de andere gemeentes hebben 80 kilometer wegen een fietspad ernaast. De gemeente stelt dat het te maken hebben met bereikbaarheid van de dorpskernen. Door hard te rijden ben je eerder thuis, ben je eerder op je werk. Wat in werkelijkheid maar een paar minuten scheelt. We hebben onlangs een brief naar de gemeenteraad gestuurd. Waarin we ervoor pleiten om die 80 kilometer wegen om te zetten naar 60 kilometer wegen. Dat is eigenlijk niet serieus opgepakt door de gemeenteraad. Een van de raadsleden die zei, nou, er zou ook wel heel veel boetes krijgen als de snelheid naar beneden gebracht zou worden. En al eerder heeft de wethouder ook aangekondigd of gezegd van... Ja, het zou te veel tijd kosten om thuis te komen. Het zou te veel invloed hebben op de bereikbaarheid. Het is natuurlijk heel mooi om hier te fietsen op dit soort wegen. Alleen ze zijn niet fietsvriendelijk. Het wordt te hard gereden. En de fietspaden worden vaak aangelegd vanuit recreatief oogpunt. Bijvoorbeeld een fietspad langs het Dokkumer E of het Dokkumer Grootdiep. Maar niet zozeer worden fietspaden aangelegd voor woon-werkverkeer of voor kinderen om naar school te gaan. Daar gebeurt niet veel in. We hebben de afgelopen weken een paar zware ongelukken gehad. Net al zeiden, met 2 dodelijke ongevallen. Waarbij 2 doden waren te betreuren. En daarnaast nog 2 andere best wel pittige ongelukken. Dus verkeersveiligheid op 1.